Heel snel op huiskamer buiten. Dag dames en heren, welkom bij de uitzending van de Historische Stoet 2012. Het is vandaag zondag 19 augustus. Neven mij steekt Georg Moele. Ik ben Ton Gebbe en vier zullen u door de uitzending van vandaag herpraten. Nou Ton, de eerste deelnummer is net al gepasseerd. Ja, dat is de boa van Schellevent. Niet de oorspronkelijke, maar het is hier met het stokje overgenomen. En daar leidt alles in goede baan. Zo hier het terug hoor, wat u denkt, de veldwachter. Precies. En dus even als tweede is even de wagen van de carnavalsvereniging, de Westweaver. Met daarop datgene wordt allemaal omdraaid, de Sint-Eligiuskerk van Schinveld. Met deze wagen hebben ze ook in de carnavalsoptocht van dit jaar met gedaan. En daar hebben ze de eerste prijs met gewonnen. En met wat aanpassingen is er ook geschikt voor deze historische stoet. Nou, en op de wagen daar ziet je paters en nonnen die vroeger natuurlijk een heel essentieel onderdeel uitmaakten van het leven in het dorp. Op de kloosterlaan daar houden we natuurlijk een klooster, waar met name de zusters in zitten. En de paters die kennen we van Merkenbeek natuurlijk. Ja, we hebben hier nog meer kloosters gehad, met name in Schellevent. En hier komt een groep misdienaars. Met geestelijke, de bel uit de Heilige Eligiuskerk. En bij de geestelijke zijn we voorop lopen pastoor Langoor. En pastoor Langoor staat bekend om zijn grote zoon. Of zijn grote veut uiteraard. Zijn grote veut, ja, waar die grote zoon aan mogen. Ja, er lopen diverse geestelijke met. Pastoor Adema loopt ook met. Nou, het leuke van pastoor Adema is, dat loopt in een karmelieten kostuum, noem ik het maar even. Wat er zelf heeft gedragen, want hij is karmeliet. En dat vond ik heel belangrijk om dat nu nog eens aan te mogen doen. En nu zien we de kerkswies. De let op de orde in de kerk. En direct achteraan komt de chutterie. En je zult kunnen constateren dat de chutterie niet echt historisch erbij loopt. Maar de chutterie die bestaat intussen 410 jaar hier in Schellevent. En het allerheiligste mocht niet met. Vandaar dat ze ook het minder historisch erbij lopen. Nou, en dan komen we meteen weer snel bij het volgende element. Een hele mooie koets. Met daarin twee geestelijke. Kaplaan van Kan uit Hoensbroek. En de meneer in het witte, hem is de pastoor van Gangel, pastoor Bonen. Die op uitnodiging van onze pastoor Geer Medding hier in de optocht. En na het tweespan kregen we een vierspan. En in dat vierspan daar zijn er twee burgemeesters, waarvan onze eigen burgemeester uit Onderbanken, mevrouw Klermons, en daarneven zit burgemeester Tolen uit Gangelt. En burgemeester Klermons is ook enigszins historisch aangekleed. Ze heeft de keten van Onderbanken vandaag. Ik ben er met klem op geweest dat ik niet ketting mocht zeggen. Ze heeft nog gekeken of ze de penning van de oude gemeente Schinveld aan de keten kon hangen, maar dat is helaas niet gelukt. Dat paste niet helemaal. Nou, dan komen we nu bij een heel bijzonder onderdeel. Van oorspronkelijk heb je voor twee herders in de optocht met schapen. Dit is de eerste. De echte herder met de echte schapen. Die heeft helaas vanwege de warmte af moeten zeggen. Maar dit illustreert heel goed dat de pastoor van de gemeente natuurlijk herder is over zijn schapen. En ook al zit er af en toe een zwart schaap bij, dat maakt allemaal niet uit. Bestuur zorgt goed voor ze allemaal. Nou, hier komen we aan de auto's. En het eerste wat we hier krijgen, dat is de bekende Volkswagen Speilbus 1967 van Hans Peters. Het ontwerp is natuurlijk bekend en vooral de laatste jaren erg veel in de belangstelling gestangen. Dan zien we hier Wim en Til Gelissen in een Volkswagen Kever Cabriolet. Ook een echte klassieker. Het mandje voor de kouschotel ligt waarschijnlijk achterop op de bagagedrager. En dan krijgen we hier twee Triumph Spitfires 1500. Daar zijn ook verschillende modellen van gemaakt. En het is echt het is een Italiaans ontwerp, dat wel. Maar het is gewoon een echte Engelse sportwagen. En dat is natuurlijk de auto, dat past bijzonder weer, hè, Ton? Ja, een Honda. Dat is echte historie. Die de motor houden ze nog aan het achterwiel hangen. Dat is niet zo wie dat tegenwoordig is. Maar dit zit dus twee stukken antiek die hier rondrijden. Nou, en nu gaan we van het algemene
oude leven even terug nog. Het heel bijzonders, heel specifiek Schenveld, de witte juffer van de Lammedam. Nou, iedereen die in Schenveld groot geworden is, die weet wel dat er een verhaal, een mythe is over een witte juffer van de Lammedam die daar woonde en die omgekomen is bij een brand en die toen nog immer door rondzwerft in de moerassen van de Lammedam. En door een carnavalsvereniging, even kijken welke dat precies was. Carnavalsvereniging Te Gek om los te lopen. Ja, Nou, dat kan inderdaad kloppen, want ze zitten op de tractor en ze zitten op de wagen. Dus, en op het paard. Ook deze wagen komt uit de carnavalsoptocht van dit jaar. Met hier en daar wat modificaties hebben ze hem opgenomen in deze geweldig mooie optocht. En vuuraf gezeten, een dame op een paard. Ze hebben warm kleier aan, maar het mag allemaal niet gek genoeg zijn. Ze doen het gewoon allemaal met, ondanks deze temperaturen. Ja. De wagen wordt getrokken door een antieke tractor. Dat is een lans, wenn je het goed zien van deze afstand. Later in de optocht zullen we nog meer van die antieke voertuigen tegenkomen. Ja, Ton, misschien kunnen we nog heel even gebruik maken van de gelegenheid om over het weer te kallen. Hè. We hebben in de organisatie bestuur natuurlijk gevraagd voor te regelen dat het goed weer wordt. Ja. Het ganse jaar hebben we zorg gemaakt dat dat niet zou lukken. Ja. Maar dat is dus weer dat ze toch op onze bestuur gewoon aan kunnen schouwen. Eigenlijk wel, ja. Ja. Je ziet ook dat er, dat zag er net bij het paard, daar loopt een man bij met een emmer water. Het is geen oude zinken emmer, maar een moderne emmer van de Gamma. En daar kan het paard onderweg af en toe even drinken. Ook de deelnemers hebben extra water gekregen. We hebben inderdaad via de optocht even rondgereden in de deur om te vragen om de deelnemers ook van water te voorzien. En intussen komt de wagen van de carnavalsgroep Te Gek om los te lopen langs. Je ziet bovenop de witte juffer staan, gekleed in luchtige gewaden. Dus dat komt wel goed doen met dit weer. Er komt ook nog een hele stoet edele achteraan. Edele verschillend. Waarschijnlijk, ik wist niet of we er zoveel houden. Maar ze huren er allemaal bij. Ja, en er wordt goed gedronken. En ook hier zussen weer, jong en oud, dik en dun, alles wat in Schelven is, deed gewoon weer met aan deze historische optocht. Glaasje op de witte juffer. En dan gaan we over naar het volgende onderdeel. Ja. De zijspannen, de motoren, de klassieke motoren. De eerste motor, dat is een BMW uit 283 alles in van Jan Kruijts. En het interessante hieraan is dat het een solo motor is. Dus oorspronkelijk geen motor om een ziespan aan te hangen. Om te voorkomen dat er op twee wielen door de bocht gaat, ligt een zak grind in de ziespan. Nou, dan gaan we hier verder met de Heinkels, ook wel de Mercedes onder de scooters genoemd. We zien een Heinkel bouwjaar 1959 met 174 cc, der met wind in de rug wel 95 km per uur kan rijden. Ja, dat is de blauwe. Ja, op dit moment deed er elkaar niet. De andere Heinkel, dat waren uit 1961. Het verschil wat je kunt zien tussen die twee types is dat de ene een aflopende achterkant heeft en de andere een rechte achterkant. En voor de oplettende kijkers hebben we natuurlijk gezien hoe op de laatste Heinkelstoel zit. Meneer Evers, die hier ook heel bekend is in de gemeente. En die nu burgemeester van Nederweert. Van Nijweert. Ja. En ook daar weer even vragen, wil ze terugkomen naar Schenveld en ze stond meteen paraat. Ja, voor de historische stoel. Ja, en dan moet er ook nog duwen. Leed om burgemeester te worden. Intussen, dit is ook een gezellige groep. Die hebben een weienfeest, dat is de groep Aangewater. Hebben ook heel veel werk in de wagen gestopt. Op de wagen zou de Algarde zitten. Om het muziek te maken, waar ik geloof dat dat niet helemaal uit de verf komt. Je ziet vuren op de tractor, ziet je ook de Kroetbush. Dat is het ook nu natuurlijk de tijd van het jaar. En zoals beloofd, de oude garde. Er komt nog geluid uit de oude garde. Zo oud zijn ze niet. De oude garde is opgericht bij het 50-jarig bestaan van Wilhelmina. Het inmiddels ter ziele gegangen trommel- en fluitenkorps, zoals dat hier genoemd wordt. En
hebben een hele mooie wagen. We zien van natuurlijk ook allerhand dingen die vroeger op een weienfeest gebruikt worden. Allerhand spellen, hè, computers hij ze toen nog niet. Toen hij ze andere leuke spellen waar iedereen zich met koos van maken, hoe ze het met koos verdienen of ook het geld koos verlezen. Buurtvereniging Aggewater heeft het weer allemaal nagebouwd, exact wie het vroeger was. Ze hebben er heel veel tijd in gestoken en ja, het is heel mooi geworden. Ik denk dat het allemaal oude kermisspellen zijn, waar je vroeger gaat koos winnen. Hier de blikken te gooien. Ja. De moest er een euro in gooien, want er op het pakje sigaretten bleef liggen, dan hadden ze dat gewonnen. Oké. Zie je nu de carnavalswagen van zelf van de Laaf komen? En de Dat burgemeester nog, hè? Nee, de deze schuttekoning. Wacht, wat zeg ik nou? De schuttekoning met de vogel in de heng. Dit wordt, nou, daar heeft er hem goed aangeschoten Ja. en opgevangen. Dit is de carnavalswagen uit 1952 van de Zandhazen. Bovenop zit Prins Paul, ik weet niet hoeveel. Volgens mij is er alleen voor deze gelegenheid, prins geworden. En de president van Shell van der Laaf is nog ontzettend goed bestemhuurd. Het zijn de Zandhazen, er staat een haasvuur op. En we zien hier nog een echte ijswagen, dat huurt nog bij de oude garde. Ja. Ja, maar die arme lui, die moeten gans hel doen. En ze hebben ook echt, echt ijs bezig. En ze moeten geld verdienen onderweg. Nee, dat mag niet. Ja, hey. En het volgende muziekgezelschap dient zich al aan. Niet wie ze dat gewend is natuurlijk. De Maar Plup dit is Club de Plup Club. van de Hoei. Ja, daar hebben ze een paar jaar geleden hebben ze door de carnavalsleger met gescoord hier zelf. En wat is een Plup Club? Een club. Vroeger leefde de Kenjer met allerlei dingen over de straat die lawaai maakten. En zo maakten ze muziek. En plup. Dit is volgens mij een nieuw nummer wat ze nu spelen, want het zit er nog niet echt goed in. Nou, wat natuurlijk helemaal bij Shelvent huurt, dat is de Jonkheid. Al vanaf 1953. Ik spiek even, want het staat ook op het bord. In 2013 bestaan ze 60 jaar, snel tellen. In 1953 opgericht. Ze hebben ook een meidaan bezig, ik weet niet wie veel dat is van dit jaar. De kaplog is er ook bij. Er zit Arsène Bruls met de biel voorbij komen. En daarachter in de koets natuurlijk, de Meikoningin Meikoningin en de Nestor. en de Nestor. Ook met veerpaard, zie ik dat goed? Ja, ook met veerpaard, veerponies ingespand. Ja. En ook hier, ondanks het warme weer, toch gewoon in de montuur wie ze immer kent. En de lui blijven lachen. Meikoningin van dit jaar Ilvi Gerards. Ja, en hier zijn we bij eigenlijk wel een sponsor van is uitgekomen. Hè. Brandbier is onze leverancier van de drank. En als part of the deal hebben we ook gezorgd dat we een mooie auto, een Dodge van Brand hier kregen. Jullie kennen hem misschien uit de reclame, hè, want hij is wel eens in de reclame geweest van Brand. En het is, wie gezegd, het is een Dodge, waar achterop de vaten komen te liggen en op die manier naar de cafés gebracht wordt in het Limburgse land. De wagen is in 1990 hebben ze hem teruggevonden. Hij is oorspronkelijk uit 1930. En hij zorgt toen uit wie kippengaas zo verroest waren. Maar hij is tussen 91 en 97 is er opgeknapt. Dan komen we bij de volgende koets. Weer een koets met een heel prachtig paard. Paard bekend in Schenveld. Dit zijn dames die op een uitstapje gaan. Vroeger gingen ze gezellig met elkaar in de koets naar het uitstapje naar de stad. En dat is even hier uitgebeeld. En wat is een uitstapje in Shelvent zonder Joke Arends? Er zijn ook dames die moeten lopen, die mogen niet meer in de koets. Dus ik hoop dat ze zich onderweg een beetje afwisselen. Wat moet dit voorstellen? We vliegen naar Holland met een oude fiets. Een oude fiets, want volgens mij erg hoog vlucht er niet, hè? Nee, Geet dat nog een beetje tegenwoordig over de Shelvense weg met dat ding? ja. Nou, veel succes Dankjewel. en de Christowaal die keren van.
Ja, Ton, ik heb hier toch wel het meeste respect voor de hele optocht. Ik heb Ja. hem in het begin aangeboden om hem met een sleepkabel achter het paard aan te hangen, maar dat wil er toch niet. Ik heb me opgegeven zetten en mijn donen gedaan. Nou, hier voor de muziekvereniging Fanfare Sint-Lambertushoed, Schillevent, opgericht in 1907. Ton, wenn ze in Schönveld 6 een militaire jeep, dan hebben ze toch eigenlijk al heel snel over tonbergers. Daar kent ze niemand anders nemen dan tonbergers. Nou, we hebben ook begonnen met de optocht, toen wordt het ook van de eerste personen die meteen zei 4 ton met. En niet alleen maar 4 ton met, nee, wie voor BM zei, de moest nog het de bier regelen, wordt het ook absoluut geen probleem. En wat je nu hier gaat zien, dat komt allemaal uit de pen van tonbergers, Helge Beumers, Laurens Stevens, die we hier net langs zien komen met een hele mooie Dodge Command Car. Dodge Command Car Ja. uit de Tweede Wereldoorlog. Ja, het zijn allemaal voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog of vlak daarna. Hier komt bijvoorbeeld een GMC uit 1944 van Frans Kuipers. En het riet nog allemaal probleemloos rond. Die zijn er natuurlijk heel veel van gemaakt in de Tweede Wereldoorlog. In alle varianten, lang, kort. En het is geweldig wie deze hobbyisten dit soort auto's nog immer in staat houden. Helge Beumers zijn hier langskomen met ook een hele mooie jeep met aanhangwagen erachter. En dat is een Ford van bouwjaar 1943. En dan hebben we hier een Ford M8, dat is een Armored Light, 6-wieler. En daar zit een 37 mm kanon of 2 machinegeweren op. Hij slept een andere auto van tonbergers. En ook daar worden ze groot vuur. Ja, en wat we hier zien, dat noemen ze een Weasel Carrier. Een kleine tank, een klein panzervoertuig, met rupsbanden. Met ook daarbij achter de jeep met de persoon die we al een paar keer genoemd hebben. Tonbergers, die dit allemaal mede heeft geregeld. Via zijn connecties die er in het wereldje opgedaan heeft. Ze zijn Luby, uit Montfort, ze zijn Luby, uit Heerlen, uit Brunsum. Van alle kanten zijn ze hier naartoe gekomen met hun wagens om die aan ons te tonen. Nou, deze wagen op rupsbanden dat wordt voornamelijk in de snier gebruikt. Dat waren ideaal voor. En daar koos je kleine troepeneenheden koos je erachterin. Ook herslipt een jeep van tonbergers. Die toch meer moeite met de hitte hebben dan de mensen zelf. Zo lijkt het. Hier zien we nu een Dodge WC52 Weapon Carrier. Ja, ik heb het op het beperkje staan, het is niet dat ik dat allemaal weet. Bouwjaar 1941 met chauffeur Frank Bauer, ook weer geregeld door tonbergers en Helge Beumers. Ook hier zie je dat de auto toch een beetje last van de warmte heeft, maar ook toen hebben ze daar hele simpele methodes voor. Daarachter komen weer 2 jeeps en dan denken we van dat zijn die jeeps die zijn allemaal hetzelfde. Maar ik geloof we hebben al 3 of 4 verschillende types hier langs zien komen. Dat zijn de jeeps die je nu ziet, die nu voorbij komen, dat zijn Nederlandse jeeps. Terwijl er een historische Marche C langs riet. Maar dit zijn Nederlandse jeeps, die zijn gebouwd voor het Nederlandse leger. En dat worden de bekende NECAFs. Het was altijd een avontuur om erin te rijden, want toen moest je dubbel klutsen en met tussengaans terugschakelen. Wanneer ze door die rijbewijzen hadden, dus dan koos je ook rijden. Dat kan ze eigenlijk. En de motor van de Marechaussee wat net langs kwam, die is dus ook echt in dienst geweest. En die maakt onderdeel uit van een Marechaussee historische eenheid die overal ook aan de bevrijdingsdagen mee deed. Nou, de laatste is ook weer een DAF, een 1-tonner. Mensen die in dienst hebben gezeten, zullen hem ongetwijfeld vroeger in dienst hebben gezeten, zullen hem ongetwijfeld kennen. Dat waren DAF's in alle soorten en maten. Nou, wat natuurlijk ook heel erg bij de historie van Schillevent huurt, dat eigenlijk niet mogen ontbreken hier in deze stoet, dat is ons koel. Niet dat we in Schillevent een eigen koel houden, maar die houden we in Brunsum neergelegd. Om het toch allemaal een beetje netjes te houden. Je kunt wel alles in eigen dorp liggen, maar dan ben je gauw klaar met de plaats. Ja, wat we hier zien, Ooskoel is nageboeten door buurtvereniging Boeberg. Dat hebben ze ook in 1994 hebben ze dat ook gedaan en ze hebben zich weer alle moeite gedaan. We zien een schacht, we zien een pijler, we zien koelu met de kanariepiet, dat mag niet ontbreken. Zo doet het alsof het niet meer echt leeft, maar hij is toch erbij.
Ja, dus misschien moeten we wel bang zijn voor mijn gas, wenn ik dat zo zie. Ja. Maar Daar ook heb ik hier, het weer, voorzichtig met zin. ook hier weer achteraan zien we zelfs ja, ook weer nu een volledige kledij komen, ongeacht de temperatuur. Vuur aan kommende koempel met de vuurgelhukske. Dus niet om de voergeloed te laten of af te scheten. Maar vroeger in de koel gebruikten ze kanaries om te detecteren of er een mijngas vrij kwam. Wanneer de kanarie op de rug lag, dan was het de tijd waar om te gaan. Ja, Ton, we zien hier allemaal originele attributen, stempels, alles uit de koel, helmen, lampen. En Ja. zo zag het vroeger uit. 2 koempels. Ja. En zelfs de bus naar de koel. Ze gaan met de bus naar de koel. Ja. Nou, ik heb net gezegd dat deze wagen is van buurtvereniging Boerberg. Maar ze werden daarbij ondersteund door de mijnwerkersvereniging uit Brunsum. Ja. En dit zijn de weswievers die bij de koempels huren. Die doen de wes, hè. Ja, en nu gaan we over naar de landbouw. En we zien meteen een geweldig mooi gespan, oogstwagen. 2 geweldig mooie peertevuur, die natuurlijk ook gigantisch warm hebben. En ze hebben geoogst, Ton. Ze hebben echt geoogst. En de ganse familie heeft metgeholpen, zo ging dat vroeger. En ja, met de kar vol is, dan gaan ze met op heen aan. Ja. We zien dadelijk nog meer historische landbouwwerktuigen voorbij komen. Dan, die was de vroeger wel rood met de oogst. Maar vroeger ging iedereen met het veld en iedereen moest helpen. Opa, oma, de kinderen die speelden er het en alles ging met het veld en alles wordt aan de slag gezet. En dat zullen we ook hier zien, dat alles ermee loopt, van jong en oud, bovenop de wagens even een kind zetten, die zich geamuseerd heeft in het veld. Ja. Dit is een zichtmachine. Die komt uit de jaren 30 en die wordt ook gebruikt om gras en koren te mien. En het peert is een Ardenner paard. En hierachter, dat noemen ze een melotteploeg. En met ook een geweldig mooi peert uiteraard. En dit soort plogen wordt er gewoon gebruikt om de kleigrond hier in Schenveld toch om te plogen, onkruid onder te plogen en op die manier klaar te maken om nu in te zien. Dit is een slaagskar. En dat kun je ook nu door het veld zo te zien. Ja, die heeft de klaver bij zich voor de kui, gewoon voer. En dat hebben de kui heel geer, maar het kan ook wel eens zijn dat ze te veel klaver eten en dat worden we niet goed. Ik zie daar een schurkskar, dat is de messen verzamelen voor in de tuin. Dat is de Keuteljong. Ja, vroeger wordt niets weggesmeerd, hè? Nee, en zeker de persmest, dat wordt Silverse persmest. Wiet in de omgeving bekend. Het is vraag of de kartbal vol is. Ja, het heeft een aardige hoop erop liggen. Als een vroegere peert op de zijn behoefte gedaan op straat, dan ja, ging men een boete laden erop en dat was goed voor in de tuin, voor de kool. Ja, nou, tegenwoordig moet dat ook nog, maar ik geloof niet dat er veel lui die zich daar nog aan houden. Nou, hier zien we een handgetrokken zaaimachine. Vroeger wordt veel op dierkracht gedaan, maar dus ook op mensenkracht. En dit is een machientje uit de begin 1900. De vuurste man dat trekt, de achterste is de stuur. En die doen dat al jaren zo, die twee. Dat zijn Thij Ploem en Jan Teunissen. Daar komt Klaartje met de melksteuten. Ja, en met de melksteuten ging ze naar het veld, of naar de wei, waar de kuien waren. Dit is een Duitse deelnummer. Het is een meneer die ook met een sherryskar, wie wil dat zeggen? Sherryskar, ook weer met klaver. Geen schroepkar. Geen schroepkar, nee, ook weer. Nee, die fout moest ze niet maken. Een sherryskar met klaveren. Die er gehaald heeft. Om ook weer als veevoer te dienen en terug te brengen naar de boerderie waar de kuiten met gevolgd werden. Leuk verhaal is dat wanneer die kuiten veel klaveraugen gegeten in de hitte, dan begon dat te gisten en dan kregen die een dikke pens en dan wordt dat doorgeprikt. Hier zit een tractor met aardappelrooier. Daar wordt de erpel mee doet gedaan, neem ik aan. Er staat nog een man met erpel bovenop. Dat zijn behoorlijk dikke friete erpel zo te zien. En ook dit, zou ze het niet zeggen, maar ook deze tractoren zijn tractoren uit 1958, 1950, 19, allemaal heel erg oud die toch goed zijn. Vlees voor de noodslag! Vlees voor de noodslag! Werken! 150 kilo!
bieders rechter af te halen om 8 uur. En even te betalen. Dit wordt dus de aankondiging van de noodslachting. Met een, met een peer of een rentje of een verke. Wenn toch wenn die gewond wordt en nemen wierkoos, gebroken been of zo gaat, dan wordt dat een noodslachting. Want alle vlees moest natuurlijk gebroken worden. Ja. En de noodslachter, heb ik me laten vertellen, die liep ook door het dorp om dan meteen ook alle nieuws van het dorp te vertellen. Ja. Dus de wist ook alles van het dorp en dan nam dat meteen ook met. Ja, wat niet geslacht wordt. De zangverenigingen Oranje en Pro Musica kunnen we nu aan het woord laten. Die na de oogst hebben ze een oogstdankfeest. En dat beelden zie je goed. Ook weer een geweldig mooie wagen, heel mooi versierd. Met alle attributen erop van vroeger. Een oude ploeg, een gesiervuld paard. En een accordeon van de accordeon zit nog achterop. En een grote heksler, alles erop en aan. Eenmalig duet van 2 Schelvense zangverenigingen, Pro Musica en Oranje. En kijk eens hier wat een fijn servicekarton. Kijk eens hier, zeg, alles voor in de groentesoep. Nee, dank, ik heb het juist op. Ja, dat kent ja. Oh. En ook dat kan gebeuren tijdens een live opname, dat ik de moeren van de show afvallen. Oh. Ja, dat moet juist gebeuren bij de familie. Harmonie Sint Cecilia op de huifkar. Nou, wat je nu aan ziet komen, dat is het zeemstakers. Het goede is van allerlei fruit wordt door de zeem van gestaakt. Ja, en we zijn ook uitgekomen bij de oude ambachten, hè. Nu hebben we de landbouw. Ja, daar moest ook met gedaan worden. En vroeger was er dus heel veel echte ambachtslui. En hier zien we inderdaad de zeemstakers, appel, groenten, peren, alles wordt gebruikt om zeem van te maken. En we zien nog in de bekkerswagen dadelijk komen, dus we kunnen ons een boterham met echte Schelvense zeem gaan halen dadelijk. Hoop ik. Volgens mij hebben ze het warm. Morgen gaat het dooien. Het kan vriezen, het kan dooien. Nou, wat voor hier zien aankomen, dat zijn de knopenverkopers. Ze zijn het nog niet helemaal eens welke kant van de straat gaat pakken. Die verkochten allerlei klein grut. Vroeger bracht ze aan de duur. Dat is zeg maar een beetje de voorloper van de SRV. Hè? Die kwamen langs met garen en kneup en alles wat ze moesten hebben. En dat is precies hoe ze te gebeuren. Ik wil waarschuwen, koop niks aan de duur. Precies. Ik hou het juist al over de boterham met echte Schelvense zeem. Nou, daar komen de boterhammen aan. Een oude bekkerswagen. Ja, en vroeger wordt het brood niet afgebakken in de supermarkt, waar ze biestongs. Maar dan bracht de bekker het gewoon langs de deur. We hebben nu dus alles gezien van wie het uit het veld kwam, het koren. En dan ging het naar het bakkes. En uiteindelijk kwam het terecht. Echte Schelvense via de speculaas. fiets, bij de lui. Ik wil even de bestelling opgeven. Ja, geeft dat? Hier 2 weken. Dun gesneden. Ik heb toch het last van de tang. Zonder kuusjes ook. En 2 zwartbroek. Einde van de maand betalen? Nee, gewoon einde van de maand. Dat is bij altijd. Ja. Nou, hier komt ook nog een heel bijzonder handwerk, de dorpsmet. En we zien daar Piet Gerards op staan, heel bekend in Schönveld, maar er zit nog een dame bij. En die is Puk. Die Puk, dus Piet en Puk om het maar zo te zeggen. Piet en Puk. En Puk is in het normale beroep de schoonheidsspecialist. Ja. Is dit een heel andere tak van sport? Ja, dat is de vraag.
Oh, ja. Nou, ik denk met de hamer wel. Ja, Maar ze kunt er wel met overweg van zo zien. ja, Dus die hebben het nog warmer wie 4 ton. ja. En dan gaan we nu over naar de oldtimer tractors. We zien van alles langskomen. We beginnen met een Guldner. Deze tractors zijn overwegend komen die uit Duitsland, uit dezelfde kant. En zijn ook toch echt in gebruik geweest. We zien een Hanomag, die ook een Hanomag in sleeptouw heeft. Dat is de vader en de zoon, denk ik. Nee, het zijn 2 broers. Oké, maar ik bedoel de tractoren. Oh, oké. Ja, de grote en de kleine. En ook deze tractor die aankomt is ook een tractor uit Zusterzeel, ook een Hanomag. Bouwjaar 52. En ik heb me laten vertellen dat dat een samenboedsel is van 2 versies van een Hanomag. En die komen zo uit de fabriek en er zijn er nog maar 11 die daarvan rondvaren. Hierachter komt een Eicher uit de familie van Lans. En die ene, we gaan wet van oldtimer tractors, die weet zeker gaat met de naam Lans te beginnen. Dit is een Bulldog. Dit is helemaal indrukwekkend. Zelfs een luxe leren bankje erin. Ja. Met een gluurkop, wie ze dat zeiden. Dus dat moest vuren warm gemaakt worden, de vlam eronder. En dan koos je maar een zie met een raad aanzwengelen. Of werd er gezegd, dan moest je hem zo aanzwengelen, want in een startmotor houden die niet. Ja. En dus zit er ook heel weinig aan elektronica in en kan dus ook niet kapot gaan. En hier zien we de blauwe variant, in feite hetzelfde, ook met een gluurkop. Maakt ook een indrukwekkend geluid. En met het lawaai van de Bulldog voorbij is, dan kunnen we gaan kijken naar Mia Lamerix uit Jabik. En dat viert rondom een Porsche tractor. Dat is ook een beetje wat te zien aan het design. Een hele mooi bloemstuk vuren erop, zelf versierd. Porsche Junior. En een gaat kleinere Porsche, maar geweldig mooi gerestaureerd en geweldig mooi jonge auto door deze hobbyisten. En nog een van Lamerix, ook een Lans. We hebben net een Lansen gezien, dit is een iets ander type. Je gaat nuier en je gaat minder zwaar, maar zeker zo indrukwekkend. Nou, dan hebben we intussen de historische landbouwvoertuigen ook achter ons. En dan gaan we naar het sluitstuk van deze historische stoet. En dat is de brandweer. Die hebben ook alle registers opengetrokken. En ik denk dat we alles gaan metmaken van emmer tot de modernste tankauto's-spuit. Dus. Ze bestaan 75 jaar, de brandweer onderbank en nu inmiddels brandweer Zuid-Limburg. Ja, postonderbanken. Precies, en wat we gaan zien is ook van wie het begon tot wie we tegenwoordig zijn. Echt beginnend met een handgetrokken spuit, toen was het nog echt mensenwerk. Dit is de oude karre van Merkenbeek, staat er ook op. Met een standpiep. En daar kost dan de waterslang op aangesloten worden. Dit is een Volkswagenbus die niet meer van Schenveld is, maar die ze wel in Schenveld zo gehad hebben. Ja, Dat heb ik me laten vertellen. precies dezelfde hebben we hier gehad, ja. En nu zien we hier een MAN, de komt uit Zusterzeel. Die is van Manfred Daalmans en de pap van Manfred heeft de wagen toen nog niet gerold wie ze hem kochten in Zusterzeel. En hij heeft hem ook helemaal gerestaureerd. En wie ze de wagen weg willen doen, heeft Manfred gezegd, dat wil ik hem hebben. De pap heeft eraan gewerkt, ik houd hem in orde. Ja, en ziet nog prachtig uit. Je kunt zo met de uitdruk. Ook deze wagen zal dadelijk uitgesteld worden en dan zult je zien dat er alles op en aan zit. Er is niets wat er ontbreekt. Je wil even iemand laten weten dat het droog is. Dat is een wagen van onderbanken met een pomp achterop. En dan kunnen ze water... Wacht even, is dat zie je voorbij zijn? Daarmee kunnen ze water uit de berg halen inderdaad. Bij vuur, met die berg hoor je nog steeds, ja. Precies. En met meneer Kremers nu even het rust. Zo,
Dit wordt de historische stoet van 2012. Nou, hier hebben we ervan genoten. Jammer van het veel te goede weer. Maar dit is zeker voor herhaling vatbaar. We hebben er lang naartoe gewerkt, maar ik denk dat het zeker de moeite waard wordt. En als het enthousiasme is van de lui die allemaal met hebben gedaan, dan wordt het het waard. Ja, bedankt voor het kijken. That's it.